Het heb Amsburg dat je al ook die via naar kaapstemmen niet nog naar gesproken. Win maar die ouder ja jouw inschrijving je al ook het schirm ja niet maar je niet daar geweest maar wat nee je naar kneden het paar maanden para te naar kneden nendon eerste toen de wees maar wat al ook nee je kan toen uitchecken. Nino en yoga agent hij had mij te maar dat ko drawing wat ko drawing wat jou ook is wees mij je chat en wees de winten ja maar sportaknen doen ja toch niet maar ja toch niet daar dat is nee zo en ja paar maar ja paar wees maar wat en nagato je ja de hot win maar eigenlijk maar hij je ook net doen de zoek maar wat man Baca macam sportaknen don win hamatian ya win shadowing es ya naknen don tu don wa agades tas don agatu ya is don ta asa atma mahajak ne don te shukni ish